Nederlanden, branden. Traag, spuugonsluit, spuugensopena. Elke seconde zonder jou is een straf. Wat ik kan wat doen om je vloer mee te boeren. Weet niet wat je mist, niet wat je mist. Sky voor het vol. Shit in mijn arms is niet. Vouw je arms om mijn lijfie. Vouw je arms om mijn naak. Kom maar, dit is niet verkeerd, niet. Kom ik nader, ik hou van jou. Dit zijn vies branden. En zo staan. Met de boer. I am the global glum. Nog eens. Een van elk een moet kry. Vir die flippin' boer. Wat het gaan we doen met de boer? Just to tell you guys, I never wear blush.